Ook namens EasyForYou, hartelijk welkom op de school van uw kind. Mijn naam is Michiel en in de komende 15 minuten ga ik u alles vertellen over ons unieke EasyForYou concept. Even voor de duidelijkheid, een laptop aanschaffen via EasyForYou is niet verplicht. Ik ga u vandaag uitleggen waarom de school heeft gekozen voor een samenwerking met EasyForYou en hoe we u en de school zoveel mogelijk zorgen uit handen nemen. Heeft u na deze presentatie nog vragen? Dan kunt u contact opnemen met onze klantenservice. Technologie is niet meer weg te denken in onze maatschappij. Het gebruik van de laptop is in de afgelopen 30 jaar explosief gestegen. En al zo'n 20 jaar geleden kwam er een behoefte op scholen om laptops in de les te gebruiken. In het begin waren dit laptopkarren, zoals u dit nog steeds op de basisschool vaak ziet. Maar naarmate het digitaal onderwijs steeds beter werd, kwam er ook steeds meer vraag voor een laptop voor ieder kind. Ongeveer 8 jaar geleden kwamen ook de eerste onderzoeksresultaten die lieten zien dat kinderen het niet alleen leuker vinden om naast het boek ook een laptop te gebruiken, maar dat het ook zorgde voor betere leerresultaten. Dit omdat een kind met laptop meer op zijn eigen tempo kan leren. Maar hoe zorg je nu dat ouders niet met allemaal lastige keuzes worden opgezadeld? En hoe houd je dit voor scholen overzichtelijk? En hoe zorg je voor focus in de klas? Vanaf dat moment zijn we samen met scholen en ouders in gesprek gegaan voor een goed passende oplossing. Eén ding heeft voor ons altijd een belangrijke rol gespeeld: dat het onderwijs toegankelijk is voor iedereen. Daarom hebben we verschillende opties om een laptop aan te schaffen. Mocht het lastig voor u zijn om in één keer een laptop te kopen, kunt u ook huren. Of we gaan samen met school, de gemeente of Stichting Leergeld een oplossing zoeken. Heeft u hier vragen over? Dan kunt u contact opnemen met de zorgcoördinator van school. EasyForYou is onderdeel van de Rent Company. De Rent Company bestaat inmiddels 20 jaar en we doen eigenlijk maar één ding: we zorgen voor laptops voor leerlingen en studenten in de klas. Inmiddels doen we dat door heel Nederland en werken we samen met meer dan de helft van alle middelbare scholen. We doen dit met veel plezier en succes. Ouders geven ons gemiddeld een 9 als rapportcijfer en daar zijn we best trots op. Ons hoofdkantoor staat in Den Bosch en daarnaast hebben we meerdere servicepunten verspreid over het land. Zo zijn we altijd in de buurt om u snel verder te kunnen helpen. Naast EasyForYou, het serviceabonnement voor middelbare scholen, hebben we ook StudyWise, een serviceabonnement met de juiste laptops voor studenten in het vervolgonderwijs. Uit de gesprekken met ouders en scholen waar ik het net over had, is ons EasyForYou abonnement voortgekomen. Eén abonnement waar gemak en zekerheid voorop staat en waar we rekening houden met het gebruik van uw kind. Het abonnement bestaat uit 4 componenten. Deze neem ik één voor één even kort met u door. Ten eerste werken wij alleen met speciale schoollaptops. Voor kinderen zou je echt niet anders willen. Deze schoollaptops zijn specifiek samengesteld voor gebruik in de klas en wezenlijk anders dan de laptops die online worden aangeboden. De laptop krijgt namelijk heel veel te voortduren. De laptop gaat iedere dag op de fiets mee, in de fietsmand, op de kinderkopjes in de stad. Hij gaat wel 20 keer per dag open en dicht, wordt in de rugzak in de hoek gegooid samen met die lekkende drinkbeker en wordt regelmatig als doelpaal gebruikt. Het scherm moet echt tegen een stootje kunnen en bij een saaie les moeten ook de toetsen goed vastzitten. Maar we gaan nog veel verder dan alleen dat. Zo helpt de juiste wifi-kaart de hele klas sneller vooruit en gaat een batterij de hele schooldag mee, zodat er geen oplader mee hoeft in de rugzak of handtas. Die zit echt al vol genoeg. Ook kijken we of een laptop makkelijk is te repareren, maar daar kom ik later wel even op terug. Samen met de school kiezen we het beste model uit wat past bij de opleiding. Sommige scholen werken heel intensief met de laptop, andere gebruiken het als ondersteuning van de lessen. Daar kunnen dus verschillende laptops bij passen. We maken een eigen webshop voor iedere school, zodat u geen verkeerde keuze kunt maken. Alle laptops die u kunt kiezen in de shop zijn dus gewoon goed. Maar het blijft niet bij een laptop, ook andere dingen zijn gewoon goed geregeld. De laptop wordt altijd geleverd in een stevige beschermhoes. De hoes is gemaakt van gerecycled plastic uit de oceaan, die kan dus echt wel tegen wat water. Ook zit er altijd een oplader bij van de fabrikant. Goedkope laders zijn slecht voor de batterij en zijn zelfs brandgevaarlijk. Dat raden we dus ten zeerste af. Daarnaast heeft u gedurende de hele looptijd garantie op de laptop, op de batterij en zelfs op de accessoires.
Ook reparaties doen we alleen met originele onderdelen. Alles voor een veilige en betrouwbare schoollaptop. Vooral vanuit de ouders kwam vaak de vraag wat er met de software moest gebeuren. Hier hoeft u zich geen zorgen over te maken. De laptops worden gebruiksklaar afgeleverd met een goede beveiliging. Alle tijdelijke software is verwijderd en de juiste software voor schoolgebruik is er al opgezet. Krijgt u toch softwareproblemen, dan kan dit op school worden opgelost. Let op dat uw kind niets lokaal opslaat. Gedownloade spelletjes en programma's worden verwijderd als de softwareproblemen worden opgelost. Misschien bent u er alleen maar blij mee, maar het is wel heel goed om te weten. Vandaag de dag hebben scholen meer en meer verantwoordelijkheid over de data van kinderen. De school heeft maatregelen genomen voor een veilige omgeving. Op school is de leerling daarom beveiligd door de inrichting van het schoolnetwerk. Daarnaast zit er op de laptops standaard goede beveiliging. We hadden het natuurlijk zojuist over superstevige laptops. Dat kan niet stuk gaan, hoor ik u zeggen. Nou, zeker wel. En dat gebeurt natuurlijk altijd voor het inleveren van dat werkstuk of voor die superbelangrijke toets. Een goede service is dus erg belangrijk. Uw kind kan met een probleem met de laptop naar het servicepunt op school. Als ze het daar niet direct kunnen oplossen, maken we een ticket aan en krijgt uw kind een leenlaptop mee, zodat ze terug de klas in kunnen. Zo hoeven ze bijna niets van de les te missen en kunnen ze ook niet met een smoesje naar huis. Er kan 's avonds thuis ook makkelijk een ticket worden aangemaakt via de portal of via de website. Dan kan de laptop op school direct worden omgeruild voor een leenlaptop. Wij zullen de laptop ophalen, goed nakijken en repareren in een van onze servicepunten en brengen de laptop weer terug naar school. U krijgt een berichtje wanneer de laptop weer opgehaald kan worden. Zo heeft u er geen omkijken naar en kan de leerling altijd door met het onderwijs. Nooit zonder laptop in de proefwerkweek dus. Het laatste belangrijke onderdeel van het EasyForYou pakket is de schade- en diefstaldekking. Dit zorgt ervoor dat u in binnen- en buitenland, thuis en op school bent verzekerd voor een ongelukje. Door deze dekking heeft u een beperkt eigen risico van €50, dus geen zorgen als er een keer een schade ontstaat. Dit is dus alleen bij schade en niet bij alle garantiegevallen. Alle veel voorkomende schades zijn gedekt, zonder kleine lettertjes. Maak wel gebruik van de originele lader en de blauwe hoes, hierdoor is dit allemaal gedekt bij de verzekeringsmaatschappij. Alleen molest, als het kind de laptop moedwillig heeft stuk gemaakt, valt hier buiten. Ook is de laptop verzekerd tegen diefstal. Let op dat er braakschade moet zijn bij diefstal. In de kleedkamer is het voor de verzekering gewoon verlies. Berg de laptop dus altijd op in de kluisjes. Het zekerheidspakket is dus de service dat u altijd krijgt wanneer u een laptop bij EasyForYou bestelt, ongeacht de looptijd of de betalingswijze. Hiermee ontzorgen we u als ouder en ook de school met een heleboel dagelijkse vragen en kleine en grote problemen met de laptop. Zo hoeft de IT-afdeling op school overdag minder problemen af te handelen en hoeft u 's avonds niet aan de slag te gaan met een klantenservice om een reparatie voor elkaar te krijgen. Even een ticket aanmaken en de rest wordt geregeld. De kosten van deze service bedragen €2,95 per maand. Daar zit dus een originele lader bij, volledige garantie, een verzekering en direct een leenlaptop voor zolang als dat nodig is. Hoe werkt dat dan met de betaling? Dat zal ik u even rustig uitleggen met een rekenvoorbeeld. De prijs voor de laptop is op alle scholen in heel Nederland hetzelfde. Wanneer u de laptop koopt, betaalt u de laptop en ook het zekerheidspakket voor de totale looptijd die u kiest. In dit voorbeeld van 4 jaar is dit dus €506,40 plus 48 maanden de €2,95 van het zekerheidspakket. In totaal €648. Betaalt u in 1 keer, dan krijgt u 2% betalingskorting. U kunt ook kiezen om in 3 termijnen te betalen. Dan wordt de 648 gedeeld door 3. Zoals gezegd willen we ervoor zorgen dat iedereen mee kan doen. Mocht het bedrag dus te groot zijn om in 1 of in 3 keer te voldoen, kunt u ook kiezen om te huren. Ook dan ontvangt u een nieuwe laptop die u dan in jaarlijkse of maandelijkse termijnen betaalt. De prijs van de laptop en de service zijn gelijk als bij koop en u betaalt geen rente. Eventuele afrondingsverschillen ronden we altijd af in uw voordeel. Wel betaalt u een borg van 5 maanden het maandbedrag en het maandbedrag kan jaarlijks worden geïndexeerd. Koop is dus iets voordeliger dan huur. Vaak krijgen we de vraag of u beter kunt kopen of huren.
Dat maakt voor de service helemaal niets uit, die is exact gelijk. Als het u niet uitmaakt, kiest u dan voor koop. Dan kunnen we het huren zo voordelig mogelijk houden voor de ouders die het echt nodig hebben. Alle prijzen vindt u in de bestelflyer die u van school krijgt. Neem de looptijd die het beste aansluit bij de opleiding van uw kind. Alle laptops zijn goed genoeg om de hele looptijd mee te werken. Houd er rekening mee dat we een laptop maximaal 5 jaar van service kunnen voorzien. Aan het einde van de looptijd nemen we altijd contact met u op. Het kan zijn dat we service nog een jaar kunnen verlengen, maar u kunt er ook voor kiezen om een nieuwe laptop aan te schaffen, alvast een nieuwe te kopen of huren voor het hoger onderwijs, of dat u voor een tijdelijke oplossing kiest, een goede tweedehands laptop voor 1 of 2 jaar. U gaat zien dat in de komende maanden de prijzen van laptops omhoog gaan. We hebben ervoor gezorgd dat we voor iedereen een schoollaptop hebben. Heeft u nou een specifieke voorkeur voor een model? Bestel dan zo snel mogelijk en in alle gevallen voor 31 juli. Na 31 juli kunnen we de prijzen niet meer garanderen. Heeft u voor 31 juli besteld? Dan ligt de laptop bij uitlevering klaar voor uw kind. In het kort. We willen dat iedereen kan deelnemen. Geen BKR-toetsing. We leveren een speciale schoollaptop, uitgekozen door deze school. En alles wat daar nog bij komt. De lader, de hoes, de accessoires. De software voor op school staat al op de laptop en de softwareproblemen kunnen op school worden opgelost. We zorgen voor een veilige laptop op school en ook voor thuis. Met een volledige service voor alles wat er kan gebeuren. En een schade- en diefstaldekking om hoge kosten te voorkomen. Bestel alstublieft op tijd om uw laptopkeuze te garanderen. Ik wil u hartelijk bedanken voor uw tijd. Heeft u vragen? Onze klantenservice is bereikbaar via rentcompany.nl/klantenservice.